Op jacht naar het Gentiaanblauwtje. 15 jaar geleden fladderde dit beestje nog oerl in Friesland om. Nu zit er alleen nog maar in het Lietse natuurgebiedje bij Oude Bekeep. Als hier wat gebeurt met dit terrein, dan is er fort. Peter de Boer docht onderzoek naar de flinter. Je wil weten of het beestje nog te behouden is voor uw provincie. Net per se alleen nog om het vlinderke. Het gaat om het hele ecosysteem en het vlinderke is de top van de piramide. En als die voortgaat, dan weten we dat het net goed gaat. En dan is het wachten op dat dit gewoon straks voort is. Nou zou er hier nog zitten matten, maar makkelijk liet de flinter hem net vinden. Mag ik daarheen? Biet. Of nou ja, haast. Ik show hier een klokjesgentiaan. En hier zitten de witte eitjes op van het gentiaanblauwtje. Dat er zo'n beetje van binnen had misschien ook wel te krijgen met haar een ingewikkelde voortplantingssysteem. Hier komt haast een roepje uit. Dat fret een beetje van het plantje. Dan liet het zich vallen. Dan wordt het mijn naam toch mieren. En dan wordt het verder toch de mierenvoet in het nest. Daar overwintert het beestje ik. En in het vaai hier komt er dan een nieuw gentiaanblauwtje uit. Zo, wat gebeurt hier? Is dat het? Nou, dat zou heel goed kennen. Het kan nog een... Maak even zien. Dit zou wel heel leuk wezen. Dit zou hem wezen kennen. Kist dit zien? Nou ja, hij vliegt wat, hè? Het is een blauw Gentiaanmandje. Stil zitten voor de close-up, daar docht de flinter net aan. En zo gauw als er kaam is er weer fort. En zo wapperen dan, vroeger wapperden dus duizenden van die gentiaanblauwtjes toen alles nog ongered wie in Friesland. Nou ben ik hem kwijt. Als de meesten er wat aan dwang kennen, dan is het een teken van respect voor het Lietse, omdat ik te dwang. Dus ik wil dat mijn band ik nog een gentiaanblauwtje zien kennen en ik nog in dit soort gebieden genieten kennen en dat dat net iets is van de geschiedenisboekjes.